ik weet het ik net meer, maar dat vertelde Ria dan. Dat ze was een sleutel in Vietnam en dat ik dan heel vaak altijd als we naar buiten gingen, ik dan zei van mama sleutel mee. Ja. Hoe is het om je hele leven in een pleeggezin groot te worden? Isabella wie 2 jaar, intussen is ze 18. Maar haar en haar voogd Ria kennen we waarom zien op de moeilijkheid van zijn keuze en altijd nou goed uitpakt het, ja of nee? Waar zwaar het voor een veilig leven? In deze serie van Binnenuit zorg ik bij het Regiecentrum Bescherming en Veiligheid. Hier werk je 250 mensen om de veiligheid van 10.000 gezinnen. Jeugdbescherming en reclassering en veilig thuis. En dat is ingewikkeld werk, meestentijds onder dwang. Terugpakken bij dilemma's voor elk baan, elke volwassene in een onveilige situatie. Hoe werkt dat? Hallo Isabella. Hoi. Hi Ria. Hoi. Kim, zit je voor de film? Ja. We kijken even naar beelden van heel lang geleden toen Isabella 2 was. De NCRV had Ria en haar collega's Jirnlien volgen voor een serie. Isabella stiet op het punt uit huis te worden. Maar, Nicolien, dan laat jij mij geen keus dan tegen jou te zeggen, dan ga ik je dochter uit huis plaatsen. Dit is die mem? Ja, klopt. Hoe oud wie sto daar, Isabella? Ik denk dat ik daar ongeveer 12 jaar. Oh, skatie. Ik had net heel veel foto's met mijn mama eigenlijk. Dus deze zien we beide gewoon goed en leuk op. Ja, heel blier. Ja. Ja. Nou, ik weet wel dat als ik bij mijn mama hier ben, dat ik er nou sowieso heel oors uit zou zien. Want ze kreeg me nooit aan het eten eigenlijk. Ik wil altijd alleen maar grote koeken en alles wend. Hier leerde ik wel echt green eten en gewoon gezond waren. En volle boeten wezen, terwijl zij net echt volle naar boeten takoe. Dus ik voelde mij mee binnen weer. En oren meestal moesten altijd maar mee bjatje. Toch wil je wel vaak bij haar wezen, maar omdat ze vaak in de war weer en Saku dat gewoon net. Nee, maar bist dan ik wel boos geweest of verdrietig? Of... Vooral verdrietig wel, ja. Omdat soms gingen ze dan naar uitzendjes, maar dat ze dan hinnekoerst. En dan koer dat net soms. Herinner ik helemaal. Ja, ach lief het. Nicolien is de biologische mem. Isabella neemt haar mama. Nicolien had hersenletsel en kan daardoor net goed voor Isabella zwaartje. Haar moeder was alleenstaande moeder en heeft vanwege een ziekte beperkingen gehad, ook in haar motoriek, maar ook in het voeren van een zelfstandige huishouding in die zin dat dat eigenlijk wel veel te zwaar voor haar was. En ook in de opvoeding, eigenlijk waren de rollen een beetje aan het omdraaien. Isabella was voortdurend bezig met, is het wel goed met mama? Ik weet het ik net meer, maar dat vertelde Ria dan. Dat ze was een sleutel in Vietnam en dat ik dan heel vaak altijd als we naar buiten gingen, ik dan zei van mama sleutel mee. Ja. Dat ik dan daar automatisch op begon voor te zwaardigen en dat ze die net vierten. En dan ben je 12. Ja, daarom. Kist begrijpen waarom had zij net van die zware koe? Eigenlijk wil je het net begrijpen natuurlijk, maar ik ken het wel begrijpen, ja. Ik kan me niet denken dat is misschien de leeuw van werk is, of westbeest, of verdrietig. Of... natuurlijk was het Laus bij die eigen mama opgroeien. Maar altijd inderdaad gewoon net lukt. En voor haar ik te volle werk eigenlijk is, omdat het haar gewoon echt net lukte, is dit uiteindelijk gewoon de beste keuze geweest. Akkie eten, akkie slapen, akkie in bad. Dan mag ik naar huis. Ja? Dan gaan we zwaaien. Ja, dat zie je wel. Even zwaaien. Ja, mama. Hé? Nou, lekker. Kijk.
Jeetje. Maar het is ook wel heel bijzonder dat je beelden van binnen, hè? Ja, Ja. zit maar hierbij. Waarom wat rekken tijd, Isabella? Nou, ze zei het ik van... nou, ze snapt het net. Ze zei dat ik voor het jaar zei. En, nou, dus juist wil echt dat het haar zeer doet. Ze zit echt zo voor zich uit te sjien. En dat ik zei van, nou, ze snapt het toch net. En dat ik dan wel kom van... mama, dan maak ik eens gewoon uit haar. Dus ja, dat... Ja. En dit is die werk, Ria. Ja, dat raakt mij ook. Ja. En wat rekken tijd dan? Nou, het is natuurlijk lang geleden en moeder is er niet meer. En ik denk, nou ja, het zijn hele heftige boodschappen. En wat ik daar zeg, dat mijn hoofd heel duidelijk weet dat het goed is voor Isabel. En dat het echt niet anders kan. Maar er is ook een moeder. Isabella gaat naar een pleeggezin. En het mooie is dat pleegmem Akkie altijd al in het libben van Isabelle West had. Want je kon elkaar, hè, Do en de mem van Isabella. Ja. Ja. Hoe dan? Nou ja, van Tjerke zitten we op een preesgroep. Toen ze zwanger werden, toen wie ik er wel voort al heel erg bij betrokken. En dat was eigenlijk heel erg mooi, want er waren een aantal dames uit het dorp die elk op een verschillende avond, vaste avond per week, in het gezin kwamen van moeder en Isabella om moeder te helpen bij het in bad doen, het verzorgen, het huis een beetje op orde. Maar ja, dat ging toen net. Dus toen kwam de vraag letterlijk van om helemaal. En moest je hem er lang over denken? Nee, ja, net lang hoe dacht. Nee, ik denk dat toen ik al Sambal mij had hier, dat het eigenlijk ik al vanzelfsprekend dat het gaat. Of een brief van mama waarin... Waar ben ik om het beter te doen? Dat zijn wel de moeilijkste momenten. En gewoon het bezoek naar mama soms. Dan gaan we dan wel eens heen. En ja, dan zie je dan net altijd een bleed. Ik was een keer bij mijn moederdag en dan gaan we heen en mijn cadeautje. En Usben die kwam dan ik al je thuis te eten. Maar dan moest ze eigenlijk net dat we weer voortgaan. Dan kon ze echt wel heel boos zijn dat we weer voortgaan. Maar ja, je eigen zinnen er dan niet. Je moest wel vaak dan kiezen. Aan de andere kant, hier is wel een hele goede baan met hem. En dat is ik wel verwurdig dan. Wist u nog dat de eerste keer hier bij mem kwamst? In dit huis? Nee, geen idee meer. Nee, dat weet ik echt niet meer, nee. Eigenlijk is dat heel vanzelfsprekend dat je ik altijd best bist. Ja, eigenlijk wel. Ja, ik weet eigenlijk net beter. Weet je nog 2 jaar geleden, bijna 2 jaar geleden, hè? Hoe koud het toen was? Ja, toen had ik zo'n hele dikke jas aan. Ja. Je was even Mama is Twailien verstoorn. Was die mooiste herinnering aan haar? We zijn een keertje uit Eten West met Ria en mem en mama dan. En dat is toen de eerste 2 keer is het fout ging, maar dan kwamen we daar aan en toen op het laatste moment zei ze ouw omdat ze net fit waren. En toen die 3e keer gingen we het gewoon weer proberen. En toen hadden we echt heel gezellig uit Eten West met fjouweren. Dat was wel echt heel leuk. Ga je er van het voorjaar weer nieuwe plantjes in doen? Ja, ik ben van het siergras Ja. en dan die middelste eruit. Het is ook leuk om te zien dat zo'n klein meisje uiteindelijk uitgroeit tot een prachtige, volwassen jonge dame. Zo uitziet. Zo zielig. Ja. Ja. Dat is natuurlijk logisch met dit weer en zo in deze tijd. Maar... Hoi Isabel. Ja, en toch had het uiteindelijk, nou ja, dat moet ik hem vragen, had het uiteindelijk de goede keus geweest? Wat vind jij, Isabella? Ik vind van wel. Omdat zij echt niet meer voor mij kon zorgen. Dus, Nee. Dat is ook goed om achteraf, ook naar beslissingen die wij nemen, te kijken van, had het anders gekund? Wat kunnen we daarvan leren? Want dat is ook belangrijk. En als ik kijk naar het verhaal van Isabella, denk ik, door de problematiek van deze moeder kon ze echt niet voor Isabella zorgen. En wat er wel heel erg duidelijk is geweest in al die jaren, dat er ontzettend veel liefde was. Ook van moeder naar Isabel, maar ook van Isabel naar haar moeder. En dus hebben we echt een rol in elkaars leven. En dat is ook bij het overlijden van je moeder heel duidelijk geweest. En nu nog eigenlijk.
Zal ik je weer met men brengen? Want het is hartstikke koud. Ja, ja? Zullen we het doen? Ja. Nou, dan kunnen we mooi even groot overlopen. Ik leef heel anders dan een standaard mens in de maatschappij. Dus bij voorbaat, wat mensen me zeuren en me niet kennen, dan zit het bij wat voor man is dat nou weer dan.